Hallo iedereen, welkom bij Cloud Education voor een nieuwe aflevering van natuurkunde voor de eerste klas van het MULO. Vandaag doen we enkele opgaven die betrekking hebben op paragraaf 3.2, massa en volume van hoofdstuk 3, massa en volume uit deel 1m. Opgave, massa en volume. Wat houdt massa in? We weten dat het kleinste deel van een stof een molecuul is. De moleculen zijn weer opgebouwd uit nog kleinere deeltjes en die heten atomen. De atomen zijn op hun beurt opgebouwd uit elektronen, protonen en neutronen. Dit alles wordt afgebeeld in het figuur hiernaast. De elektronen worden aangeduid met de donker gekleurde punten, terwijl de protonen en neutronen in het centrum bij elkaar liggen. Let wel dat er een heel belangrijk verschil bestaat tussen een molecuul en al deze kleinere deeltjes, met name, een molecuul is het kleinste deel van een stof dat de eigenschappen van de stof nog bezit. Deeltjes kleiner dan een molecuul, zoals atomen, bevatten de eigenschappen van de stof niet. Het aantal protonen, elektronen en neutronen geeft de hoeveelheid van de stof aan. Dit wordt de massa genoemd. De massa van de elektronen is zeer klein vergeleken met die van de neutronen en protonen. Daarom is de massa van de elektronen verwaarloosbaar. We kunnen dus zeggen dat de massa van een voorwerp bepaald wordt door het aantal protonen en neutronen. Het symbool voor massa is de kleinletter m. De standaard eenheid van massa is kilogram. Wat houdt volume in? De hoeveelheid ruimte die een voorwerp inneemt, wordt het volume van het voorwerp genoemd. Voor rechthoekige voorwerpen wordt het volume met behulp van de afmetingen van de lengte, breedte en hoogte bepaald. Het symbool voor volume is de letter V. De standaard eenheid van volume is kubieke meter. Wat is het verband tussen massa en volume? We zullen nu kijken naar het verband tussen de massa en het volume van een stof. Stel dat wij een massief rechthoekige blok hebben. We weten dat het blok een massa zal hebben. En het zal ook een volume hebben. We zullen nu een deel van het blok wegsnijden. Het blokje wordt kleiner en neemt nu minder ruimte in beslag. Dat wil dus zeggen dat het volume van het blokje ook kleiner wordt. Doordat een deel van het blokje wordt weggehaald, zal de massa van het blokje kleiner worden, omdat hiermee een deel van de protonen en neutronen ook zijn weggehaald uit het blok. Er bestaat dus een samenhang tussen de massa en het volume van een voorwerp. En die samenhang is als volgt. Als de massa van een voorwerp kleiner wordt, wordt ook het volume van het voorwerp kleiner. Als de massa van een voorwerp groter wordt, wordt ook het volume van het voorwerp groter. Ook het omgekeerde is van toepassing. Als een volume van een voorwerp kleiner wordt, wordt ook de massa van het voorwerp kleiner. Als het volume van een voorwerp groter wordt, wordt ook de massa van het voorwerp groter. Wanneer van een zuivere stof het volume en de massa bekend zijn, kan de soort stof achterhaald worden. We zullen nu een opgave maken. Er zijn 4 blokjes gegeven. Een blok van 1 kubieke centimeter, gemaakt van lood met een massa van 11,3 gram. Een blok van 1 kubieke centimeter, gemaakt van zink, met een massa van 7,1 gram. Een blok van 1 kubieke centimeter, gemaakt van koper, met een massa van 8,9 gram. Een blok van 1 kubieke centimeter, gemaakt van goud, met een massa van 19,3 gram. Gevraagd wordt om met behulp van bovenstaande gegevens de volgende vragen te beantwoorden. A. Is 1 kubieke centimeter goud zwaarder, lichter of even zwaar als 1 kubieke centimeter lood? B. Heeft 1 kubieke centimeter lood meer, minder of evenveel deeltjes als 1 kubieke centimeter zink? C. Een stuk metaal heeft een volume van 12 kubieke centimeter en een massa van 85,2 gram. Welk metaal, lood, zink, koper of goud kan dit zijn?
D. Een stuk koper heeft een massa van 2,67 kilogram. Bereken het volume in kubieke decimeter van dat stuk koper. E. Aan hoeveel kilogram is de massa van een 70 kubieke centimeter blokje goud gelijk? We gaan deze opgave nu stap voor stap maken. Indien je deze opgave zelf wenst te maken, dan moet je de video op pauze zetten, de opgave rustig maken en als je klaar bent deze video doorbekijken. Als je wilt kun je dus nu de video op pauze zetten. Welkom terug als je het zelf hebt geprobeerd om deze opgave te maken. Laten we samen kijken naar de oplossing van deze opgave. Onderdeel A. We zien dat 1 kubieke centimeter goud een massa van 19,3 gram heeft. En 1 kubieke centimeter lood heeft een massa van 11,3 gram. 19,3 gram weegt zwaarder dan 11,3 gram. Dus 1 kubieke centimeter goud is zwaarder dan 1 kubieke centimeter lood. Onderdeel B. We weten dat het aantal deeltjes van een stof de massa bepaalt. 1 kubieke centimeter lood heeft een massa van 11,3 gram en 1 kubieke centimeter zink heeft een massa van 7,1 gram. 11,3 gram weegt zwaarder dan 7,1 gram. Dus 1 kubieke centimeter lood heeft meer deeltjes dan 1 kubieke centimeter zink. Onderdeel C. Het gaat hier om een blokje met een volume van 12 kubieke centimeter. In de gegevens zijn de massa per kubieke centimeter gegeven. Dus wij moeten omrekenen hoeveel gram 1 kubieke centimeter is. 12 kubieke centimeter van de stof heeft een massa van 85,2 gram. Dus 1 kubieke centimeter heeft een massa van 85,2 gram gedeeld door 12 is 7,1 gram. Dat is de massa van 1 kubieke centimeter zink. Onderdeel D. Wij zullen hier gebruik maken van de bekende 5-stappen-methode. Stap 1. Noteer de gegevens. Gegeven is dat 8,9 gram koper een volume heeft van 1 kubieke centimeter. Stap 2. Controle van de eenheden. Gevraagd is naar het volume in kubieke decimeter van 2,67 kilogram van koper. Omdat de gegeven massa van 1 kubieke centimeter koper in gram is weergegeven, moet 2,67 kilogram omgerekend worden naar gram. Na het omrekenen kan het volume in kubieke centimeter berekend worden. Omdat er naar een volume in kubieke decimeter wordt gevraagd, moet deze omgezet worden. Stap 3. Correctie van de eerste eenheid. We weten dat 1 kilogram gelijk is aan 1000 gram. Dus 2,67 kilogram vermenigvuldigd met 1000 wordt 2670 gram. Stap 4. Maak de berekening. 2670 gram koper is gelijk aan 2670 gedeeld door 8,9 is 300 kubieke centimeter. Stap 5. Correctie van de tweede eenheid. Gevraagd is het volume in kubieke decimeter. We weten dat 1 kubieke centimeter gelijk is aan 0,001 decimeter. Dus het volume wordt 300 keer 0,001 is 0,3 kubieke decimeter. Onderdeel E. Wij zullen hier gebruik maken van 4 stappen. Stap 1. Noteer de gegevens. Gegeven is dat 1 kubieke centimeter goud gelijk is aan 19,3 gram. Stap 2. Controle van de eenheden. Gevraagd is de massa in kilogram van 70 kubieke centimeter. Na het bepalen van de massa moet deze worden omgerekend in kilogram. Stap 3. Maak de berekening. 70 kubieke centimeter goud is gelijk aan 70 keer 19,3 en dat is 1351 gram. Stap 4. Correctie van de tweede eenheid. Gevraagd is naar de massa in kilogram. We weten dat 1 gram gelijk is aan 0,001 kilogram. Dus de massa wordt 1351 keer 0,001.
Dat is gelijk aan 1,351 kilogram. Tot slot gaan wij weer kijken naar de les van vandaag. We hebben gezien wat massa en volume inhouden. Verder weten we dat er een verband bestaat tussen deze twee begrippen. Wanneer van een zuivere stof het volume en de massa bekend zijn, kan de soort stof achterhaald worden. Dat was het voor deze keer. Ik zie jullie terug in een volgende episode. Ik ben Metter, class dismissed.